We hadden het op de training over dat alle toernooien waren afgelast. En toen kwam er een van onze jeugdspelers, Jelly met het idee: waarom laten we niet alle klassen een eigen team maken? En zo gezegd, zo gedaan. Een aantal teenagers van de waterpolo gevraagd om uit hun leerjaar, dus het kon van alle niveaus zijn, één klas te maken. En die waren gelijk aanvoerder van hun team. En zo zijn er dus van alle leerjaren in de SGB een team gemaakt wat een combinatie was van kinderen die al op waterpolo zitten en kinderen die het nog nooit gedaan hadden. Heel leuk om te zien hoe iedereen zich inzet. Sommige teams, bijvoorbeeld het team van de 4e klassers, die hebben 2 keer nog van tevoren getraind. Andere kinderen die het nog nooit gedaan hadden en onzeker waren, zijn bij de club mee komen trainen. En ja, iedereen wilde natuurlijk winnen. Uiteindelijk hadden we 2 pools gemaakt. Een team wat nog op de basisschool zit officieel, maar volgend jaar naar SGB gaat. Een eerste klassersteam en een tweede klassersteam. Dat was pool A. En pool B was een team van 3e, 4e en een combinatie 5-6. En de winnaars van die 2 hebben de finale gespeeld. En dat waren de eerste klassers tegen de 3e klassers. Dus dat was best wel verrassend. We hebben wat evaluatiepunten. Ze hadden zelf een coach moeten regelen, maar niet iedereen had een coach. En ook zou ik het nog volgend jaar zeker willen herhalen. Alleen dan nog meer SGB breed, zodat er echt van alle afdelingen kids in zo'n team zitten. Het idee is natuurlijk om meer kinderen bij het waterpolo te betrekken en vooral teenagers. Eigenlijk willen we dat waterpolo en zwemmen een van de grootste sporten van Bonaire zou worden, want de watersporten zijn hier ideaal. En op die manier proberen we dat te stimuleren. Alles is afgelast. Inmiddels mogen we wel weer trainen en ook weer wedstrijdjes spelen. Dus we gaan zelf veel dingen organiseren. We gaan de hele zomer doortrainen, want we hebben toch een flinke onderbreking gehad. En veel spelers gaan ook niet op vakantie, dus dat is een mooie combinatie. En in die zomer doen we onder andere een kamp. En we doen ook wedstrijdjes en ik wil kijken of we een zomercompetitie kunnen organiseren. Zodat we toch het interessant kunnen houden en de kinderen zoveel mogelijk wedstrijden kunnen spelen. En we willen natuurlijk graag dat iedereen die geïnteresseerd is in waterpolo eens een keertje mee komt doen. We hebben een aanbieding van een maand gratis meetrainen en dan kan je kijken of je het leuk vindt. En dan kan je lid worden van de Barracudas. Ik hoorde heel veel positieve reacties. En ook dat ze het ontzettend intens vonden, heel vermoeiend. Maar met name positief. De sfeer was ook heel goed. En ja, je krijgt het niet heet, hè? Je zweet niet. Je bent lekker in het water bezig. Dus dat is wel een voordeel.